Meneer Reitsma, terwijl we hier gemeentepolitiek haast, waarom houden jullie ermee op? Ik hou ermee op omdat ik 3 perioden hier in de serie zitten na. En ik denk dat ik weer rond een meisje van nieuwe mensen, van Nijbeloerd. En als dan word ik 22 het hier, als het maart west is. En dan denk ik van, dan kom ik op een leeftijd, dan maak je het oei aan oren en dan heb je het olvied in, of wil je een meubelstuk en dat mag ik niet. Van de recente ben ik eigenlijk wel blij dat wij als FNP mij oren op één stem meerderheid toch de warrant inhouden. En dat zou mij oerse begrutten hebben als daar bouwd worden zo in dat mooie, prachtige gebied. Nou ja, dan met de oorkant van zelfs een dieptepunt of een minder punt. De negatieve punten is eigenlijk de centrages van deze gemeenten die dus heel tijd nijpender worden. Maar ik moet eigenlijk nog wel één ding even zeggen. Dat ik deze rier, het is in 12 jaar, ik wil sociale dingen mee. Ik ga mijn vrouw verlenen in deze rier. En als ik dan zo wat verstiepen ik doe krijgen, daar ben ik heel vies mee. En ik denk dat wij dus als rier, en dat wil ik eigenlijk deze rier voor mij aan, wij sociaal denken aan een ander en bouw deze gemeente op. Meneer De Haan, jullie neemt het stakje oer van meneer Reitsma. Wat vind je een grote eer voor jou? Of? Ja, wees het zeker echt, nee, serieus, echt een heel grote eer. Ik ga zo'n heel hier al genoten als de heer Reitsma als mijn vastzitter. Heel prettig van hem leerd. En er is toch niks moois, vind ik, dat ik het nou jou hier dwang ken. Mijn stiepen van de heer Reitsma op achtergrond had dat hij me nou wat tips en trucs aan ken. En gewoon ik mij dwang ken, zat er zelf wel. En voor hem vind ik het prachtig om op die manier langzaam wat van de politieke afstand te nemen. En waar zullen jou aast het meest op inzetten? Wat wordt jouw doel? Nou, het doel waarom ik politiek ingang ben, en dat doel zal helemaal groter worden, de verbinding. De verbinding van de hele gemeenschap, van het eerste deel, van leeg tot heeg, van alle beroepen, van jong tot oud, om die mijn meer te mobiliseren, om meer van hun theater te laten wat zij willen. En dat uw stem als FNP, van u de gemeenschap, ik hun stem wordt. En dat ze hun nog veel meer in de politiek herkennen, maar ik erkennen. En net dat de afstand er is om dat volle liedje te maken. En of we het dan nog over jeugd, over jongeren, of hoe status of wat dan ik. Wij zijn er van hun en we willen hun stem uitdragen, maar het goede FNP hoort.